Ditmaal ga ik het met jou hebben over kaart 27, de brief. Daar komt ie, kaart 27, de brief. Dat kan je misschien beter zien. En natuurlijk van de mail allemaal, dat is deze. Ik zou zeggen, wat er op te zien is op zich niet zoveel, moet ik zeggen hoor. Op de kaart van de brief is een envelop te zien die verzegeld is. De brief ligt op een kussen. Dat is het. In het medaillon staat schoppen 7. Kijk, daar staat schoppen 7 op. Het is een zwarte kaart. Nu is deze kaart super positief. Dus echt niet gewoon positief, hij is echt super positief. Maar het is een zwarte kaart. Dat kan best wel voor verwarring zorgen. Maar laat je niet zeg maar in de luren leggen door de kaart. Het is gewoon een hele super positieve kaart. Ja, ik zal het even uitleggen. Het verschil tussen super positief, positief, gematigd negatief. Ja, super positief is dus, de kaart is heel krachtig. Zeker in een hele grote legging. Als er dan wat sombere kaarten omheen liggen of negatievere kaarten, dan behoudt hij toch zijn positie qua kracht en qua geluk en qua contacten en dat soort dingen. Dus hij trekt zich niet zoveel aan van de kaarten die er omheen liggen. Positieve kaart, op zich hartstikke goed, alleen die trekt zich wel ietsje meer aan als er heel veel negatieve kaarten omheen liggen. Liggen er heel veel positieve kaarten omheen, dan is het natuurlijk alleen maar hartstikke leuk. Gematigd positief, ja, die trekt echt wel aan wat er omheen ligt. Die laat zich best wel beïnvloeden door de kaarten die er omheen liggen. En dat geldt ook voor gematigd negatief. Als daar heel veel positieve kaarten omheen liggen, lift die vanzelf die kaart zeg maar een stukje op. De brief, waar wordt die voor gebruikt? Nou, eigenlijk wordt die heel vaak gebruikt voor contacten. Het kan gaan om dat er iemand zomaar bij je langskomt. Onverwachts. Een vriend of vriendin of wat dan ook. Of dat je in contact komt met een nieuwe vriend. Kan ook. Of dat je in contact komt met een nieuwe partner. Dat zou ook wel super erg mooi zijn. Het kan natuurlijk ook gaan om sms'jes, Facebook, social media dus. E-mail kan het omgaan, dus dat kan ook allemaal contact zijn. Kijk, het is ook alweer zo, wat is het thema? Is het thema werk? Dan gaat het om een zakelijk contact, kan het omgaan. Het kan om een leidinggevende gaan die jou een contact met jou zoekt. Het kan ook te maken hebben met een gesprek, goed nieuwsgesprekken. Dat soort dingen. Of een nieuwe baan, dat je hebt gesolliciteerd en je trekt deze kaart en gewoon zo, dus rechtop staand. Ja, dan is het hartstikke mooi. Dan kan je ook contact krijgen met je toekomstige werkgever, zeg maar. Dus het is maar net als thema, wat is je thema en wat is je vraag? En als die dan daarop terechtkomt, betekent het heel vaak contacten op wat voor manier dan ook. Hij kan ook staan voor een goed nieuws. Dus hij kan ook staan voor goed nieuws wat ik net al zei, wat er aankomt. Ja, hij is dus super, super positief. Dus hij, kijk om de kaart eromheen. Als je een algemene legging legt, kijk dan op de kaart omheen waar het op slaat. En werk je met een thema en een vraag, ja, dan is het wat duidelijker, zeg maar, als deze er komt te liggen. En dan kan je natuurlijk ook altijd nog kijken van de kaarten ernaast van waar staat het op, waar komt het bericht vandaan. Dat kan je altijd doen. De brief. De brief, wat ik al zeg, die kan dus staan voor iets nieuws, verandering. Voor een mega verandering. Als je dus zeg maar de grote Le Normand gebruikt op het kleed en het zou liggen als hoekkaart, dan is het helemaal belangrijk, want dan is het gewoon zeg maar extra belangrijk. En dan kan er dus echt een mega verandering op je pad komen. Wat voor gebied ook, of als het een werklegging is, op je werk. Is het een vriendinnenlegging, met vriendinnen te maken, of een relatielegging. Ja, een beetje financieel kan ook. Het kan op allerlei fronten. Dat is het op zich wel het mooie eraan.
Nou ja, wat ik al zei, het kan dus de grote verandering kan komen per e-mail, per brief, per social media. Het kan eigenlijk op alle vlakken van contact komen. Dat is wat ik al zei. Kijk even waar het nieuws vandaan komt. Dit kun je zien in de omliggende kaarten. Hij kan ook staan voor een contract. Dat zei ik ook al. Of iemand die snel contact met je zou gaan opnemen. En dan is het ook vaak heel erg snel. Weet je wel, net zoals de ruiter. Maar dit is gewoon echt een contactkaart. Hoe dan ook. Hoe dan ook. Sociale dingen, nieuwe kansen. Het heeft echt te maken met contacten. En ook met communicatie met anderen. Maar dat zijn natuurlijk ook contacten. Nou, een goed bericht dat kan zelfs staan voor een huwelijksaanzoek. Hoe mooi is dat? Zeker als de ring erbij ligt, kan die daarvoor staan. Nou, waar staat hij nog meer voor? Want dat is eigenlijk een beetje, wordt hij ook best wel vaak voor gebruikt. Voor een document. Daar kan hij voor staan. Een officieel schrijven of een rapport op de lagere school krijgt. Diploma's kan die voor staan. En hij kan ook staan voor knopen doorhakken, een besluit mededelen of iets definitiefs. Daar kan hij ook voor staan. En dan is het nog zo, trek jij de brief met de vogels. Kan deze vogels gaan die in de gewone lenormand zit. Kan ook gaan om deze vogels, dat maakt op zich niet zoveel uit. Dan kan die sowieso staan voor een hele goede communicatie met elkaar. En ook weer op allerlei vlakken. Dus dat is eigenlijk wordt die kaart heel erg in versterkt als die met de vogels staat. Want de vogels staan natuurlijk ook altijd voor communicatie. Ja, dan heb je natuurlijk ook nog wel een dingetje van dat die andersom kan staan. De mensen die met de mail normaal werken, die zullen het euvel natuurlijk hebben dat als er heel veel zwarte kaarten om hen heen liggen of heel veel wat negatievere kaarten, om het zo maar eens te zeggen. Dan kan die eigenlijk wel staan dat het bericht niet doorgaat, dat de baan niet doorgaat, dat wat dan ook juist niet doorgaat, het contact niet doorgaat. Daar kan die ook voor staan. En zeker als je ook daar een beetje een stukje toekomst in legt, in de nabije toekomst, dat het contact dan niet gaat of niet doorgaat. Zeg wel dat. En ik heb het zelf altijd leg ik de brief andersom. Dan geldt het voor mij zo dat eigenlijk wat negatievere boodschap is. Waar natuurlijk ook alweer, kijk, het kan zijn dat heb ik best wel vaak gehad, zeker vorig jaar, en er zijn een stuk of 5 banen niet doorgegaan, waar ik op gesolliciteerd had of wat dan ook. En dat heeft me best wel moedeloos gemaakt op een gegeven moment. En toen dacht ik, ja hallo, waarom, weet je wel, ik wil dit helemaal niet. En later ga je erover nadenken en dan denk je van, ja, er zijn wel betere banen voor teruggekomen. Of er zijn wel banen teruggekomen die eigenlijk veel meer aan mijn hart liggen. En er waren een aantal banen op waar ik op heb gesolliciteerd die eigenlijk helemaal niet echt in mijn straatje pasten. Maar waarvan ik wel dacht, ja, als ik voor 2 dagen ergens werk, dan is dat weer voor inkomen op zich, wat wordt dan gewoon stabiel, kan ik alle kanten op. Maar ja, als het niet in je hart ligt of eigenlijk niet voor jou van toepassing is daar een heel mooi spreekwoord. Er had een collega van mij, die had het op Facebook gezet. Als de deur niet opent voor jou, dan is het niet de goede deur. Snap je? Dus als de baan niet doorgaat of wat dan ook, dan heeft dat altijd wel een betekenis dat er eigenlijk iets anders voor jou, op jou ligt te wachten. Is dat dus vaak zo. Dus ga niet in de misère zitten. Heel vaak lost het zich op. Al begrijp ik het wel, want ik heb het vorig jaar ook gehad. Dat ik dacht van, echt super vervelend. Dus dat kan ik heel goed inkomen. Maar wat ik al zeg, aan de andere kant heb ik daar ook nog weer mooie, betere dingen voor teruggekregen. Ik kan ook op financiële vragen slaan. Hè? Als je je andersom trekt, kijk dan of het staat voor een financiële tegenvaller of een negatief bericht, wat ik al zei. Hij kan ook staan voor de bewuste blauwe envelop van de belasting. Die wil je meestal ook niet. Wij krijgen hem eigenlijk ook wel in de bus natuurlijk. En soms staat hij alleen maar voor van een herinnering van dat je dat je een bepaalde belasting op moet geven. Oké, niks aan de hand, weet je wel. Kan dus ook staan voor een verkeersboete.
kan dus eigenlijk alle kanten op. Wat dat betreft ligt ook weer natuurlijk weer aan jouw vraag. Even kijken. Als je zeg maar werkt met tijdsindicatie, dan staat die meestal voor snel. Dat dingen snel gaan gebeuren. Snelle acties zijn soms sneller dan verwacht zelfs, weet je. Dus daar staat hij dan voor als jij met de tijdsindicatie werkt. Hier op mijn site, op deze Le Normand online cursus, staat ook een filmpje met de tijdsindicaties. Welke bericht wacht jij? Heb jij soms een hele goede babbel met iemand over wat je bezighoudt, wat je heel erg graag wilt doen? Heb je een goede connectie? Heb je een goede klik? Hè? Staat bijvoorbeeld de man ernaast, nou maar even deze doen. En dan kan het zeker gaan om een mooie klik en ook weer wat dan ook, relatie, financieel, weet je, vrienden, werk, het kan alle kanten op, maar die communicatie is er gewoon, weet je wel. Natuurlijk ook wel weer handig, werk je met de kaarten andersom, dan is het juist weer wat minder, zeg maar, de communicatie met degene. Het is op zich, brengt het wel een hoop verduidelijkheid en dan kan je daar nou altijd nog kijken van, communicatie is niet goed. Hoe komt dat dan? Nou, met wie? Nou, met deze manier. En waarom? Omdat het geluk je eigenlijk nog niet echt toelacht op het moment. Er is iets met geluk wat aan het doorboren is of zo. En meestal als het zo ligt is dat natuurlijk nog duidelijker. Maar zelfs als zou die zo liggen, dan zou het eigenlijk toch nog betekenen van het heeft te maken met het geluk wat op het moment nog niet aanwezig is. Daar kan je naar kijken, maar in ieder geval als je hem gewoon zo legt, gewoon zo, dus niet op zijn kop. En zeker met dat je geen negatieve kaarten erbij hebt, dan kan het heel mooi dat je in samenwerking met iemand hebt en dat het geluk jou toelacht. Dus dat je hoop en verlangen wordt vervuld. Wie weet zit er een diploma aan te komen, een contract of een verlossend bericht. In ieder geval gebeurt er iets bijzonders en is het heel speciaal. Je leven kan totaal veranderen. Hoe mooi is dat? Nou, tipkaartjes. Neem dat besluit. Deze kaart staat heel vaak, en zeker als die gewoon zo staat, dus rechtop, staat heel vaak voor iets moois, voor iets nieuws, voor een nieuw begin. Laat je dus dit keer niet tegenhouden. Dit is iets wat jij heel erg leuk vindt en wat je heel erg graag doet. En het kan zelfs zijn dat je denkt, dit heb ik altijd willen doen, maar ik heb dat nooit gedurfd eigenlijk. Nou, dit is je kans om dit te gaan doen. Dus hak die knoop door. Wees niet bang om te falen. Wees ook niet bang voor verkeerde beslissingen. Je leert er altijd van. En mocht je echt denken van, dit is toch op de een of andere manier niet wat ik wilde, kan je altijd weer een andere zijsprong maken en een ander pad opgaan. Weet je wel? Maar neem nou een keer die stap. Als je nooit een stap neemt, blijf je altijd waar je bent. Snap je? Als jij niet die stap neemt, blijf jij altijd zitten of staan waar jij nu bent. Er verandert nooit wat. Degene die iets kan veranderen, dat ben jij zelf. En dat heeft dus ook weer deze kaart die dat eigenlijk altijd wel weer aangeeft. Verfrissend, weet je wel. Zo van, oh top, ik kan nu eens een keer, ik ga nu aan de slag. Ik ga nu eens even kijken of de goede dingen en de minder goede dingen op een rijtje zetten. Wat zijn de voor, wat zijn de tegens. Maar gewoon, als je iets vanuit je hart doet, is het gewoon altijd goed. Er zijn vele wegen die naar Rome leiden, weet je wel. Even kijken of ik weer alles gezegd heb. Even kijken. Dus pak door, staat hier, pak door. Het zou zomaar eens heel snel kunnen gaan gebeuren. Pats boem, zonder dat je het verwacht. Een grote verandering in je leven. Durf jezelf dit toe te staan om een verandering te krijgen. Fouten zijn er immers niet, alleen leermomenten. Dat zei ik al, dus doe het alsjeblieft. Nou goed, ik ga altijd op zich vind ik dat leuk om tegenwoordig te doen. Niet zomaar, wat betekent die kaart? Ja, is ook hartstikke leuk. Je leert natuurlijk ook heel erg veel van. Ik weet het, heb ik zelf ook dat ik daarvan leer. Dat ik ook wel eens op Amerikaanse sites kijk voor een kaartje voor de Le Normand. Ik moet zeggen, er zijn er niet zoveel die me aanspreken. Dus er ligt altijd wel eentje bij. Ik denk, daar leer ik dus ook weer van.
En, maar wat ik zelf leuk vind om nu als thema te doen, wat ik leuk vind om ook met thema's te werken, is ja, de communicatie. Dus waar gaat het om? De communicatie. Hè? Dat is een communicatiekaart, dus daar wil ik graag mee aan de slag. En het thema heb ik gewoon dat ik denk, ja, dat vinden jullie misschien ook wel heel erg leuk. Dat is van, hoe kan jij een nieuwe liefde ontmoeten? Of een nieuwe partner, of een nieuwe vriendin, of gewoon een nieuwe vriendenkring uitbreiden. Dat kan natuurlijk ook. Dus hoe kom jij in contact met een nieuwe partner? Deze met die muscles, of deze, dat kan ook, het maakt allemaal niet uit. Of misschien dat je denkt, ik wil er meerdere, dat kan ook. Dus hoe kom jij in contact met een nieuwe toekomstige man of vrouw of wat dan ook. Nou, ik heb mijn roze boekje er weer bij gepakt. Ik ga gewoon allerlei dingen opnoemen en dan kan je denken van oké, daar kan ik wat mee of niet, maakt niet uit. Maar dan denk je, oh, nou, heb ik nog niet aan gedacht. Er zijn best wel een hoop dingen als ik het zo bekijk. Nou ja, de dating sites, de betaalde dating sites zoals Parships, Lexa, dat soort dingen. Dat is op zich fijn, omdat daar mensen betalen ervoor en het is wat serieuzer. Ik zeg niet dat Tinder niet serieus is, maar Tinder is minder serieus, vluchtiger zeg maar, sneller, weet je wel, sneller uitgekeken. Up naar rechts swipe, oh naar links, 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 rechts, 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 rechts. Weet je, dus het is wat vluchtiger. Maar goed, een Parship, Lexa of Tinder, wat ik al zei, kan ook Happen, dat soort, je kent ze allemaal waarschijnlijk wel. Daar kan je dus mensen op ontmoeten, dat is tegenwoordig gewoon hartstikke makkelijk. Ja, op social media sowieso, Facebook, LinkedIn zelfs, weet je wel, is dat natuurlijk best wel vaak zakelijk. Maar ja, in principe kan het natuurlijk ook, of een zakelijk contact dat wat meer gaat worden natuurlijk. Is natuurlijk ook altijd hartstikke leuk. Nou, heel wat anders, in een band gaan, zo heb ik mijn partner ontmoet. Want die was de drummer van de band waar mijn zus in zong. En ik heb hem ontmoet op een feestje van mijn zus, die werd toen 30. En daar was hij ook, hij was drummer. En ik heb altijd eigenlijk wel op drummers gevallen op de een of andere manier. En ditmaal ook. Ik zeg niet dat het wat kan worden, maar het zou op zich wel een goede zijn. Sowieso is het hartstikke leuk om in een band te zingen of spelen of wat dan ook, weet je wel. Nou, zingen in een koor, dat kan ook. Misschien denk je ook niet altijd bij na van zingen in een koor. Ja, in principe kan het natuurlijk goed. Wij kijken ook altijd naar het programma wat op tv is. Het gaat over blind dates, dat is hartstikke leuk. Op je werk, dus je kan natuurlijk ook zomaar de vonk overslaan op je werk natuurlijk. Nou, improvisatietoneel of theatersport, dat kan ook. Vrijwilligerswerk, speeddating of een feestje bij je thuis geven. Iedereen die je uitnodigt mag iemand meenemen. En wat ook kan is op de sportschool. Dus dat zijn best wel een hoop dingen. En allicht denk je, oh ja, maar ik heb mijn partner daar en daar ontmoet. Dus op zich vind ik dat wel leuk om te weten van waar heb jij je partner ontmoet? Was dat bijzonder? Was dat iets gewoners? Of wat is dat je altijd bijgebleven? Ben ik op zich wel benieuwd naar hoe dat gaat. Hoe was die communicatie tussen jullie? Nou, persoonlijkheidskenmerken. Als je deze denkt van ik heb iemand ontmoet, wat ik al net zei met dat hele rijtje van dat en dat en dat en dat. En je hebt iemand ontmoet en je denkt van ja, dat is het. En dan kan je trekken van hoe is deze persoon, qua karakter, wat dan ook. Nou, een belezen persoon, iemand die gewoon heel veel leest en een betere schrijver dan een prater. Dus hij is niet zo van de smooth talk en hij is sowieso niet zo van het praten. Het is wel een beetje een stille, of zij is een beetje een stille. En in ieder geval wel iemand die hersens heeft en ook wel belezen is. Dus dat is altijd wel heel erg leuk. Nou, dan is het van, is dit een persoonskaart? Dus is kaart 27, is dat een persoonskaart? De brief, nee, geen persoonskaart. Wordt er niet voor gebruikt standaard, laat ik het zo zeggen. Dan heb je natuurlijk het item, wat voor werk past bij je? Nou ja, postbode, logisch natuurlijk. Werken bij de post, ook logisch.
Werken op een secretariaat, dat kan natuurlijk ook. Correspondentie, rapportages maken. Journalist, kan ook. Notulisten of archivaris. Dus een beetje die soort kanten op. Dat kan allemaal. Dan hebben we nog in combinatie met andere kaarten. Nou, trek je dus eerst natuurlijk deze. Trek je gewoon de brief. Samen met de klaver. Dan er komt nieuws aan dat verbetering brengt. Dus er komt nieuws aan dat brengt verbetering. Of je trekt de brief samen met het huis. Zo. Dan kan er staan bericht over een huis of bericht van het thuisfront. Dus hij kan dus een beetje twee kanten op. Trek je de brief met de sterren. Stralend aan de hemel. Zeer goed nieuws. Niet zomaar, maar zeer goed nieuws. Een goede beslissing nemen. Eigenlijk weer hetzelfde als ik eigenlijk net al zei. Dus als je deze met deze trekt, ja, dan moet je helemaal niet laten stoppen, toch? En je hart volgen. Dan heb je de brief met de toren. Dus trek je de brief met de toren samen. Een officiële brief of document kan er dan op je pad komen of ligt dan in de brievenbus. Wat dan ook. En als laatste de brief met de maan. Het bericht gaat over werk, dus of een beslissing over je werkzaamheden. Daar kan die voor staan. Nou, dat zijn dus in de combinaties kaarten. Dit was kaart nummer 27. De brief, zoals ik al zei, mocht je toch denken van, het is nog iets niet gezegd of ik wil nog even iets weten. Zet het hieronder. Op zich, volgens mij valt het allemaal wel mee, want ik krijg niet zo vaak vragen, maar soms wel. En altijd leuk. Dus zet het hieronder je vraag, dat je denkt van, dat wil ik eigenlijk wel over de brief zelf weten. Of over de volgende kaart. En dat is niet zomaar wat. Nee, dat gaat over de man. De Heer. Kijk, dat is dan de Heer. En bij de Expanded Lenormand. Papa, die met de mazzels. En ik leg ze natuurlijk ook gewoon lekker beide. Want in de Expanded zitten ze gewoon allebei. Dus hoef je niet speciaal een ander setje te kopen. Kan je gewoon die van de Expanded kopen. En dan heb je ze allebei. Dus de volgende gaat over de Heer. En ook over de extra Heer. Daar ga ik ook even induiken. Op zich is dat niet zo anders als de gewone Heer, moet ik zeggen. Maar er zitten een paar kleine verschilletjes in. En zeker voor het kaartleggen is het gewoon hartstikke leuk om met de Heer dubbel date. Nou, maar dus op zich heel handig om dat te hebben. Omdat je dan heel vaak ook gewoon achter dingen komt. En we hebben over de dame. De dame. Dit is de dame, de gewone dame. De donkere dame. Wat vaak voor je persoonskaart wordt gelegd. En dit is de blonde dame. Daar ga ik het daarna over hebben. Maar eerst ga ik het hebben over de twee heren. Daar ga ik het over hebben. Wat het verschil is tussen die twee. En sowieso, wat valt er te vertellen over de Heer. Dus mocht jij nog een vraag hebben over de Heer of de heren. Kan ik ook dat je zegt van daar hebben we hem eindelijk. Net zoals met de vogels. Dat er natuurlijk ook verschillen in zat tussen die twee vogels. Is dat natuurlijk ook met de Heer zo. Er zitten toch wel verschillen in. En misschien ben je wel hartstikke nieuwsgierig. En wil je dat weten of heb je nog een vraag voor als je met de Expanded Lenormand werkt. Nog een vraag voor die vaak naar de sportschool gaat met die spieren. Dan hoor ik dat ook graag van je. Dus volgende keer de Heer, of in dit geval de heren, daar ga ik het over hebben. Nou goed, leuk dat je weer gekeken hebt en ik zou zeggen tot het volgende filmpje weer. Ik hoor je graag en tot ziens.